allemaal en welkom bij mijn tweede filmpje, bij mijn tweede vlog. Voor mij is het nog steeds grappig om dit zo in te spreken, omdat ik niet weet of dat ik die filmpjes eigenlijk ooit wel zal gebruiken. Maar hier gaan we. Tot zover het eerste flashback filmpje. Want wat je zo pas gezien hebt, dat was de eerste dag dat ik begonnen ben met dingen opnemen. Toen heb ik dat ingesproken. Ik vind het wel grappig dat ik zeg, welkom bij vlog 2. Waarom niet vlog 1? Het was alsof dat ik dat al wist, dat dat vlog 2 ging zijn. Dus ik heb het al meteen gebruikt. Efficiënt. En ik was ook al meteen met praktische dingen bezig. Zoals met mijn uitspraken bijvoorbeeld. Je had het misschien al gehoord aan mijn tongval dat ik van West-Vlaamse origine ben. Maar weet wel dat ik enorm mijn best doe om mooi te spreken, zodat alles voor iedereen verstaanbaar is. Alle gekheid op een stokje, een West-Vlaams stokje. Ja, ik ben beginnen kijken naar mijn archiefbeelden, om het zo te noemen. En wat er mij opvalt, is dat mijn ogen nogal waterig zijn. Ik denk dat dat standaard was in die periode, maar ook de huid onder mijn ogen blinkt. Alsof dat ik kort voordien gehuild had. Ofwel was dat een standaard vorm van er slecht uitzien in die periode, zeer goed mogelijk. Ofwel had ik gehuild en ben ik toch begonnen met dingen opnemen. Ja, hoe dan ook, sterk van mezelf vind ik dan, kan ik nu wel zeggen, een zestal maanden later. Ik heb gekeken wat dat ik aan bod zou laten komen in welke volgorde in deze vlog. En we starten vandaag met hoe dat ik in die burn-out, of met die diagnose, hoe dat ik daar terecht ben gekomen. En de verschillende fases die ik heb kunnen onderscheiden tijdens mijn burn-out. Ik deel ook graag met jullie hoe dat ik dan eigenlijk juist in die burn-out ben terechtgekomen. Het was eigenlijk zo, een dikke 2 maanden geleden, dat een vriendin van mij contact opnam. En zij zei, ja, zei ze, ik heb zelf al 4 burn-outs gehad. En zei ze, ja, ik herken heel veel van de symptomen bij jou. En ik dacht zo, What? Burn-out? Nee toch? Dat kan toch niet? Maar ja, ik ben dan eens beginnen opzoeken wat dat eigenlijk juist is, een burn-out, en welke symptomen dat daarbij horen. En dat was zeer confronterend voor mij om dat te herkennen. En ik kon niet zo goed denken op dat moment, maar ik dacht, ik moet naar de huisarts. Dus ik heb toen een afspraak gemaakt om de dag erna naar de huisarts te mogen gaan. En ja, de huisarts zei eigenlijk, proficiat. Proficiat dat je hier bent. En proficiat dat je aanvoelt dat er problemen zijn en dat je daarover komt praten. En ik dacht, proficiat? Ik voelde mij zo zwak omdat ik daar was. Ik was heel veel aan het huilen. Maar ja, zij zei proficiat. En dat was speciaal. Er kwamen veel dingen naar boven bij de dokter. Toen ik bij de dokter zat. Bijvoorbeeld dat ik al lange tijd de levenslust die ik vroeger had, dat die precies weg was. En dat was zeer confronterend voor mij om dat uit te spreken en eigenlijk om die gevoelens toe te laten en om ze dan uit te spreken. En de dokter, zij heeft daar al verdiept in dat soort problematiek. En dat was eigenlijk wel super dat ik juist bij een dokter zit die daar zoveel over weet. Maar zij zei dat ik dus, zelfs als ik nog niet helemaal diep in een burn-out zou gezeten hebben toen, dat ik er wel naar onderweg was. Dus zij noemde dat een aanloop naar een burn-out. En ze zei dat het wel nodig was om rust te nemen. En ik heb dan meteen een maand ziekteverlof gekregen van het werk.
En langs de ene kant dacht ik, wauw, ik ga kunnen tot rust komen. En langs de andere kant dacht ik, wat? Een maand thuis? En ben ik nu plots een van die mensen die met een burn-out langdurig thuis zit? Dat was moeilijk voor mij. Omdat ik ook wel weet, als ik andere mensen hoor spreken over anderen met een burn-out, dat er daar toch vaak nog veel onbegrip zit. Of dat er veel mensen zijn die blijkbaar denken dat dat dan een beetje overdreven is, dat die persoon doet. En plots was ik dan ook een van die personen. Maar ja, ik voelde dat er iets niet goed zat. En bij de dokter kwam duidelijk naar voren dat daar effectief iets niet goed zat en dat er daar iets aan moest gebeuren. Dus dat is hoe dat ik in die ziekte en in die burn-out ben gerold. En hoe ik dan dat begin van dat ziekteproces heb ervaren, ja, dat was ook wat speciaal. Ik ging naar huis van bij de dokter met mijn fiets. En tegen de tijd dat ik, 10 minuutjes later, tegen dat ik thuis was met mijn fiets, had ik zo'n barstende koppijn, echt migraine. En ik heb vroeger nog migraine gehad, maar echt maar heel af en toe. En het was ook al jaren geleden dat ik daar nog last van had gehad. Dus ja, het was precies alsof dat mijn lichaam dacht van, we kunnen loslaten en we kunnen de slechte dingen naar boven laten komen. Want er was daar plots op een of andere manier ruimte voor, omdat ik tijd voor mezelf kreeg. En echt, dat ging zo snel, in die 10 minuutjes fietsen, barstende koppijn. En het was echt alsof dat mijn lichaam zei, stop. Nu ga je stoppen. Dus ik moest mij in de zetel leggen en gewoon, vergaan van de pijn. Niet bij wijze van spreken, maar gewoon echt rusten. Ik moest echt rusten. En dat heeft een tijdje geduurd. Niet zo heel lang hoor. Een paar dagen dat ik echt bijna niets kon doen. Als ik wilde koken, dan moest ik echt hier een stoel zetten. Dat ik aan het fornuis kon zitten, omdat ik niet kon blijven rechtstaan. Dus ja, dat was wel heel pittig. Want mijn lichaam zei gewoon echt stop. En ja, wat ik ook van de huisarts had gehoord, is dat mensen die echt heel diep in een burn-out zitten, dat lichaam gewoon echt zegt stop en dat voor langere tijd. Dus ik denk dat ik met die paar dagen dat ik eigenlijk een proevertje heb gekregen van wat dat mensen in een hele diepe, zware burn-out meemaken. En ik kan echt zeggen dat dat geen lachertje was. En bij mij was het dan nog zo kort. Dus ja, mijn hart gaat echt uit naar de mensen die in een zware burn-out zitten. En die daar zo hard onder lijden. Ja, en wat na die tijd van de fysieke burn-out, zal ik dan zeggen. Ik moet zeggen, nu ben ik al 2 maanden verder. En ik ben nog altijd niet fysiek zoals het hoort. Dus ik ben nog altijd heel snel moe. Zeer emotioneel ook. Dus ik zeg dat nu gewoon omdat ik wil duidelijk maken van, ik noem dat nu het einde van die fysieke burn-out na die paar dagen. Maar fysiek blijft dat nu zelfs nog aanslepen. Maar het was gewoon dat zware fysieke uitvallen van mijn lichaam, dat was na een paar dagen beter. En dan was ik nog steeds enorm moe. Dus dan sliep ik heel veel. Maar wat dat mij opviel, dat was dan precies een volgende fase. Dat was dan dat slapen werd afgewisseld met wakker zijn. En tijdens die momenten dat ik wakker was,
dat er eigenlijk heel veel, ik zou zeggen, trauma's naar boven kwamen. En ik noem dat nu trauma's. Ja, omdat het ook trauma's zijn. Zelfs als ik dat rationeel bekeek. Dat zijn soms kleine dingen die gebeurden vroeger. Als ik ze nu zou meemaken bijvoorbeeld. Dat ik zeg, nu dat is maar iets kleins. Maar toen ik nog klein was, of zelfs heel klein, toen maakte dat zo'n indruk op mij. En dat was alsof al die herinneringen weer naar boven kwamen. En dat waren vaak dingen waar ik tientallen jaren niet aan had gedacht. Dus het was precies alsof dat het fysiek dan wel iets beter ging met mij, maar dat ik dan psychologisch, dat dan echt het moment was van, ja, nu zijn de psychologische dingen aan de beurt. En dat was heavy. Dat was echt enorm zwaar. Enorm zwaar. Op die dagen had ik eigenlijk ook echt geen energie. En was ik heel veel aan het huilen. En aan het slapen. En ja, ik kan het niet zo goed omschrijven. Maar het was echt zeer pittig. Dus dat is hoe dat ik die eerste 2 delen van die burn-out, hoe dat ik dat eigenlijk heb ervaren. En dan wat ik zou kunnen omschrijven als de derde fase van mijn burn-out. Dat is eigenlijk een tijd waarin dat ik nu nog zit, heb ik het gevoel. Een tijd waarin dat de dagen enorm snel in elkaar overvloeien. En ik kan me nog steeds niet zo goed concentreren. Ik ben nog steeds heel snel moe. En het is alsof dat alsof het ochtend is. En plots is het middag en plots is het avond. Dus de tijd glipt een beetje door mijn vingers heen. Het is wel zo dat ik af en toe al voel dat er hoop is voor de toekomst. En soms zijn er dan ook momenten dat ik echt zoiets heb van, waar ben ik mee bezig? Waar ben ik mee bezig? Niets komt er goed, denk ik dan soms. Dan denk ik, Ella, alles komt altijd goed. Dus het is dus zo'n beetje balans vinden. En zoals een weegschaal, maar ik heb het gevoel dat ik nog heel hard zo doe en dan weer zo. En dan zo en dan zo. En dat hier zo, het evenwicht, dat nog niet zo makkelijk gevonden wordt door mij. Maar ja, gelukkig heb ik tijd. En heb ik gewoon echt tijd om dat evenwicht te zoeken. Daar ben ik zo dankbaar voor. Echt waar. En ik ben nog steeds enorm dankbaar voor die tijd die ik gekregen heb om bij mezelf te komen, om orde op zaken te stellen. Want als ik terugkijk naar die filmpjes en als ik kijk naar wat dat er allemaal in de tussentijd is gebeurd, dan ben ik gewoon zo dankbaar dat ik dat heb mogen doormaken en dat ik ook die tijd heb gekregen. Ik vind het ook belangrijk om er nog bij te vertellen dat ik naar mijn gevoel momenteel in fase 4 zit. By the way, die fases, dat is niets wetenschappelijks. Ik noem dat zo, fase 1, 2, 3 en 4, maar don't quote me on that. Maar waar dat ik tijdens de fameuze derde fase het gevoel had dat de tijd door mijn vingers glipte en dat ik mij totaal nog niet kon concentreren, dat is voorbij. Gelukkig. Ik heb het gevoel dat ik in fase 4 zit, dat ik mij weer kan concentreren. Niet zo heel lang per se, maar ik kan mij wel weer al concentreren. En de tijd glipt niet meer door mijn vingers. Ik kan weer al structuur in mijn dagen krijgen. Dus ja, maar ik voel wel dat ik
dat ik er nog niet doorheen ben. Dus ik heb niet het gevoel dat ik al uit een burn-out ben en dat ik een burn-out heb doorgemaakt. Nee, dat heb ik niet van gevoel. Ik heb nog altijd het gevoel dat ik regelmatig overweldigd ben. Ik moet ook nog regelmatig rusten, veel meer dan vroeger. Maar het is al dag en nacht verschil met toen ik deze filmpjes opnam. En zeker bij het begin, want het heeft 2 maanden geduurd eer dat ik met het eerste filmpje begon. Dus er is daar nog een heel deel aan vooraf gegaan, waar dat ik er nog veel slechter uitzag. En waar dat ik alles nog veel zwartgalliger in zag, denk ik. Ja. Ja, ik ben wel een hele tijd aan het praten in mijn smartphone. En ik weet zelfs niet of dat ik die filmpjes hier ooit zal gebruiken. Maar ja, hoe dan ook. Het voelt eigenlijk wel goed aan om dat te doen. Dus misschien blijf ik dat ook wel gewoon doen. Als dit een filmpje is dat jij aan het bekijken bent online ergens, dan wil ik zeggen, dank u. Dank u om te kijken. Ik apprecieer dat enorm. En ja, ik denk dat de rest van mijn parcours wel zal een beetje met hobbels zijn. Maar ik hoop dat het toch gestaag zal omhoog gaan. En ja, ik zou het heel fijn vinden om deze reis te mogen delen met jou op deze manier. Dat wil ik eigenlijk zeggen. Dus hartelijk dank voor het kijken. En graag tot de volgende keer. Dank u.